Waarom wij meedoen? Nou, dit is mijn maat Rick. En ik ben Laurens. Nou, we doen vandaag mee met de 5 kilometer hardloopwedstrijd. Ja, niet dat wij echt zo'n fanatieke sportlui zijn, maar ja, met de nieuwjaarsnacht hebben wij ons opgegeven voor deze 5 kilometer. Met een grote mond en onder het genot van een pilsje. En ja, nu moeten we eraan geloven. Dus wens ons maar succes. Nou, succes. Zij loopt sinds 2,5 jaar. Zij komt in Egmond de Hoef. Zij is lid van Trias. En zij heeft Nederlands record, ook uit haar clubrecord, op de 800 meter, op de 1000 meter, de 3000 meter gaan lopen. Overigens, het meisje Astrid van der Velde. En als ik meisje zeg, dan bedoel ik haar heel positief als sportvrouw die nog veel talenten jaren tegemoet gaat. Jij was immers in Spanje. San Sebastian, hè. En wat heb je daar gedaan? Europese kampioenschappen, de 800 en 5, of 3000 meter. En heb je daar nog iets gepresteerd wat nog niet iedereen weet, wat we wel moeten weten? Ja, ik zal genoeg publiciteit aangeven, want 3000 hebben we inmiddels record gelopen. En de 800 meter finale plaats. Wie blijft er een nationaal record op de 800 meter in Spanje? Hè? Dat is nog veel beter dan de Ronde van Vlaanderen winnen. Wij gaan starten de 5 kilometer van de Volvo Fonestar 2000. Ja, we zijn er. De bal wordt gesloten. Kijk eens jongens, dit is een mooi deelnemer shout op. Als we hier dan zo nog gaan, dan mag je natuurlijk zeggen. Die komen straks over de deelnemers. En ik denk dat we vandaag ruim over die 401 komen. Want het is vandaag wel weer natuurlijk om... op dit moment een kilometer snelheid van 18 kilometer per uur de wind. Kun je zien aan die ding. We gaan er kijken jongens, kom maar Rick. Want we gaan naar 6. Aan naar achter, de man die in Deurne vorig jaar won. En nu, aan naar achter gaat naar een tijd van 16 minuten en 15 seconden. De zegen gaat naar Belzieke. Hadden we de ronde van... Hij is de secretaris van Aco van Helderen met nummer 173. En als we dan kijken naar die Nick Linkens, dan zie je natuurlijk dat hij 93 en 100 is. Ja, dat is Albert Oldenwinkel en Gerjan Welleweer. Ja, je bent een jaartje ouder geworden, maar goed hoor. En ze loopt echt, nou, ze is een seconde sneller dan vorig jaar, 2037. Laurens Nieuws, ja, Laurens Nieuws, vol is dat. Is hij dat? Is hij dat? Goed, hè? Laurens Nieuws, ja. Kunnen we natuurlijk zien dat het met die de groot massa is. Ah, Albert Kampenman, dat is de supporter van Feyenoord, hè. Met nummer 190 gaan we kijken naar, Kampenman? Binnen, Frida Slotman binnen en hij vindt natuurlijk de man met 117. Dat is Ricky Schippers uit Oboe. Rick Schippers komt binnen, hij neemt niet de zon mee, maar hij schijnt zelf wel lekker veel warmte. Kunnen we over de Ronnie achter, hoe vaak heb je gewonnen hier al in jouw klasse? In mijn klasse twee of drie keer. Ik denk wel 4 keer. Ronnie achter, gefeliciteerd met de overwinning van je zoon. Zijn zoon won net de 5 kilometer. Ja, ik wil jullie allemaal ongelooflijk veel succes wensen in deze prachtige gemeente op een heel mooi parcours volgens mij. Ik hoop dat naast dat jullie een goede tijd neerzetten, dat je ook nog een beetje geniet van de omgeving. En ik wens jullie daarbij heel veel succes. Inmiddels wordt iedereen achter de lijn gezet en zal ik niet langer wachten, want Sint Knopjes zal bij de horloges zitten. We hebben twee ronden met Erik Leusing en Mokker Hulsjevers, twee regionale atleten. Maar ja, ik vind het prachtig. Ik vind het ook leuk om hier als jullie op gewoon door te tenen. En nou zit er gewoon in 2013 hier gewoon in een hele mooie. Oh, jongens, dat wordt Hulsjevers. Neemt die slag. Zijn de mannen in het blauw. We hebben hier samen alle verkeuring van de gemeente. Hij is wereldkampioen touwtrekker. En hij heeft hier de touwtjes op hele tijd in handen. Ah, meisje, wat wordt er mooi, hè? Als een motor, hè? Zussen, straks in het buitengebied. En dan gaan we hier natuurlijk dadelijk. En hier hebben we de eerste twee. Zij gaan
even duidelijk daar. En dat is een mooie tempo, hè. Lucy, Liep is ook niet zo goed op de landbouwloop, dacht ik, hè. Waren ze ook aan bezig. En je maakt je de kop niet gek maken, meiden, hè. Gewoon dat hele mooie strakke tempo, hè. Dat kun je altijd zijn. Lekker op het terras. En ja, mooi, hè. Dat je de achtergas bent.